Oké. Ik zit hier vandaag in de ruimte waar dat ons COVID-traject gaat lopen. Een heel inspirerende schuur eigenlijk. Het is een schuur, een ongevonden schuur. En in deze ruimte gaan we eigenlijk ons eigen terugvinden, ons eigenheid vinden en eigenlijk het einddoel is nieuwjaarswensen voor 2019 op te stellen die in 2019 en volgende jaren ook effectief gaan uitkomen. Nu, het was een beetje de agenda. We starten met een weekend, de vrijdag en de zaterdag. De basis is COVID, maar we gaan natuurlijk COVID toepassen binnen onze hoogbegaafdheid. Dat wil zeggen dat we dus in ons volledig traject altijd gaan rekening houden met, je kent ze waarschijnlijk wel, de zijnskenmerken, hè? Perfectionisme, je lat ligt altijd enorm hoog op zo'n niveau dat je eigenlijk niet kan halen, je enorm rechtvaardigheidsgevoel, je hooggevoeligheid, dus het feit dat je mensen enorm kunt aanvoelen, de verbale en de non-verbale moeten in sync zijn voor een hoogbegaafde, anders gaan die dat merken. En de heel kritische houding, daarom is geen antwoord. Dus je gaat al die zijnskenmerken, je hoogsensitiviteit, al uw kenmerken die je als hoogbegaafde hebt, gaan mee opgenomen worden in dit volledige traject. Het kader is COVID. Dus wat gaan we in het eerste weekend doen? Ik ga even bijpakken, want het is een pittig traject. Dus de 12e en de 13e gaan we starten met, en ik heb hier mijn volledige agenda, dus het is super cool. Dus de 12e en de 13e gaan we 's morgens eigenlijk eerst globaal het kader schetsen, het volledige traject een keer toelichten. Dus dan dat. Een hoogbegaafde heeft graag het einde voor ogen als hij begint. Dat is iets intrinsiek aan hoogbegaafdheid. Als we weten waar we naartoe willen, dan pas mogen we de stappen horen dat we daar dan kunnen geraken. Dus ons einddoel, hè, wens 2019, die we gaan kunnen waarmaken. We starten in het eerste weekend in de voormiddag met globaal uit te leggen van oké, nog een keer kort over de hoogbegaafdheid, de zijnskenmerken, alles rond de hoogbegaafdheid gaan we ook een keer korte modellen uitleggen, om ook goed af te testen bij iedereen. Is iedereen zich bewust van de hoogbegaafdheid? We zullen dat voorhand ook al in een intake al aftoetsen, maar dan willen we dat toch nog een keer opfrissen. En dan gaan we eerst starten met het COVID globaal overzicht. Sommige mensen kennen misschien wel COVID al, maar we gaan globaal de 7 eigenschappen van COVID nog een keer toelichten. We gaan daar ook al de hoogbegaafdheid weer aan koppelen, hoe dat die COVID en die hoogbegaafdheid zich gaan verzoenen. En dan gaan we eigenlijk vrij rap aan de slag gaan, in kleine groepjes meestal. Dus het is niet de bedoeling dat we hier alles met 12 man klassikaal gaan overlopen. Dus we gaan veel in kleine groepjes doen. En we gaan stap voor stap aldoende, het wordt dus wel werken tijdens uw sessies, maar werken in een super omgeving. Gaan we stap voor stap die eigenschappen van COVID proberen toepassen. En de eerste dag gaan we vooral bezig zijn met de eerste eigenschap van COVID overdag. Dus het feit dat je altijd de keuze in eigen handen hebt. Gaan we via een aantal zaken leren ontdekken. We gaan reflectie hebben tegenover onszelf waar we dat eigenlijk wel al toepassen. Want de mens doet het over het algemeen niet overal slecht. Dat is ook een verkeerde indruk. Dus we gaan kijken waar pas je het al toe. En we gaan dan kijken waar lopen je tegen blokkages. En hoe kan je dat COVID-gewijs in de eerste eigenschap vertalen. Weer rekening houden met uw zijnskenmerken, met al uw kenmerken rond hoogbegaafdheid. Dan in de late namiddag gaan we switchen naar de tweede eigenschap en wordt het een stuk pittiger. Hè. Start met het einde voor ogen. En zowel in de late middag, dus gaan we die eigenschap toelichten, maar vooral ook 's avonds, gaan we echt in de diepte gaan en gaan we ja, ons leven tussen quotes, ons huidig traject een beetje proberen in vraag stellen. Hopelijk komen we tot ontdekking dat je best al wat dingen doet die eigenlijk één zijn met jezelf. Maar we gaan dan de nodige oefening doen om die twee eigenschappen vertaald te krijgen. Dus echt te kunnen definiëren wie wil je zijn, waar wil je eigenlijk naartoe. Omdat dat ook super belangrijk is als je als hoogbegaafde heel snel en divergent kunt denken. Kun je natuurlijk heel breed zitten nadenken over 1001 dingen. Maar als je beseft waar je zelf als persoon naartoe wil groeien. In dat geval ga je al die energie, al die kracht, al dat divergent denken kunnen focussen op doelen die je wilt bereiken, doelen die je wilt bereiken op lange termijn. En dus die kracht van je hoogbegaafdheid gaat veel gerichter kunnen zijn. Waarom doen we dat 's avonds? Als je die oefening gaat gedaan hebben, dan gaan we hier in een heerlijke setting allemaal naar onze eigen kamer gaan. En door erover een nachtje over te slapen, dus de uitdrukking ik ga er een nachtje over slapen, is zomaar niet in het wilde gekozen. Het is effectief zo, als je hersenen s'avonds laat focussen
op een heel belangrijk vraagstuk. Gaat hij tijdens de nacht dat verwerken? En dan gaan we 's morgens de conclusies horen, iedereen in zijn hoofd eigenlijk, van wat ik gisteravond geponeerd heb, komt dat uit, is dat juist? Is dat ook wat dat na evaluatie, na er een nachtje over te slapen, hetgeen is wat ik eigenlijk echt wel wil? Op basis daarvan gaan we de tweede dag, de zaterdag, verder inzoomen op de tweede eigenschap en gaan we daar de waarden, onze waarden, ik zal straks het waardenspel nog een keer pakken, gaan we de waarden evalueren die we eigenlijk onze authentieke eigen waarden zijn. Want dat is eigenlijk de fundering, dat is de basis van alle keuze die je gaat maken. Dus een keer dat je je waarden scherp hebt, het ook gemakkelijker zijn om je keuze scherp te zetten. Naast de waarden gaan we ook kijken welke rol je vervult, professioneel en privé. En de combinatie van alles gaat dan in die tweede dag nog wat meer verankerd worden. En in de namiddag gaan we dan kijken van oké, 1, je weet dat je keuze hebt. 2, je hebt al een eerste schets gemaakt waar je ongeveer naartoe wilt gaan. Gaan we in de namiddag gaan kijken van oké, iedereen heeft maar 24 uur. Hoe kan je je tijd zo spenderen en verdelen dat je ook effectief naar die doelen begint toe te gaan? Nu, maak je geen illusies, na dat weekend gaat het zeker nog niet allemaal lukken. Houd er rekening mee, ik heb vanaf 2012 tot nu bezig geweest met COVID en ik ben nu nog altijd correcties op mijn methodieken aan het toepassen om het scherper te krijgen, onder controle te krijgen. Dus na die 2 dagen gaat je de eerste 3 eigenschappen al overlopen hebben. En dan is het eigenlijk de bedoeling dat je in de maand zelf daarmee aan de slag gaat. Aan de slag in de zin dat je vooral gaat dingen observeren. Je gaat aandacht hebben voor hoe dat je jouw tijd besteedt. Je gaat aandacht hebben van wanneer je je hoe gaat voelen. En op basis van al die ervaringen die je gedurende die maand, als je gewoon je dagelijkse dingen gaat doen, gaat capteren, gaan we in de sessie, de tweede sessie, dus in de dag van de keuze, zoals het op de site staat, dus in november, gaan we dan genoeg materiaal hebben om te kijken of hetgeen we in het begin gedefinieerd hebben en hetgeen dat je geleerd hebt, wat dat in praktijk in je functioneren momenteel allemaal doet. En op basis van al dat materiaal dat je hebt, kan je dan zelf aan de slag. We gaan daar in groepjes weer goed op inzoomen en we gaan dat proberen vertaald krijgen, zodanig dat je tussen de tussensessie en de eindsessie effectief correcties kan gaan beginnen toepassen op je tijdsbesteding. Je visie en je missie nog scherper gaan kunnen definiëren, want je gaat die bijschaven en bijschaven. Gedurende die 3 maanden gaat je visie, je missie, je rollen, je waarden nog blijven bijschaven. Maar je gaat ook aan de slag gaan, je gaat dingen testen, er gaan dingen lukken, er gaan dingen niet lukken. En dan in de laatste sessie, begin volgend jaar, gaan we dan een evaluatie maken van het volledige traject. Gaan we kijken, de dingen die je toegepast hebt, wat werkte al? Super. We gaan van elkaar leren, wat werkte bij u? Hoe heb je dat juist gedaan? Geniaal, want ik heb dat geprobeerd en dat lukte echt van geen kant. Ik heb dat ook geprobeerd. Dus we gaan dat delen, we gaan ervaringen delen. En we gaan in die laatste dag effectief heel veel delen qua ervaring, elkaar versterken, want het lukt niet altijd. Ik bedoel, het is evident, als je nieuwe dingen probeert, ga je altijd ook op nieuwe problemen stoten. Dat is gewoon intrinsiek aan verandering. Dus we gaan van elkaar delen, we gaan die ervaring delen en de laatste dag gaan we dat dan verankeren en eigenlijk onze nieuwjaarswensen scherp stellen voor 2019. En op basis van de ervaring die we elkaar gedeeld hebben, gaan we daar dan verder ook in 2019 ieder individueel mee aan de slag gaan. Ik zal sowieso het online platform in 2019 nog voor iedereen beschikbaar houden, zodat jullie wel nog ervaring kunnen delen. En dan moeten we evalueren in 2019 of het misschien nuttig is van elkaar tegen het eind van dat jaar of half dat jaar toch nog een keer te ontmoeten, om dan nog een keer een extra half jaar te zien of dat we nog ervaringen kunnen delen. Maar dat zit niet in het traject. Het traject stopt nu in januari 2019. En hopelijk zijn jullie daar al een heel eind mee vooruit. En anders vinden we elkaar zeker nog terug. We kunnen zeker nog extra begeleiding voorzien om daarna nog stappen vooruit te zetten. Want het is een eeuwig groeiproces waarin we elkaar kunnen inspireren. Dus het is een super traject. Het is echt. Ik hoop hier ook enorm veel van te leren. Want het is het hoofddoel dat je altijd moet hebben. Het hoofddoel dat ik altijd heb als ik iets doe, iets organiseer, ergens naar goed toe ga, is dat ik er iets van wil leren. Je kunt altijd leren van elkaar. En een tegenslag is altijd een opportuniteit om weer iets anders, iets nieuws, iets beter te proberen. Super traject, ik zie er echt super
super naar uit. Dat gaat een unieke ervaring zijn, zowel voor ons als coach, als voor jullie als deelnemers. En houd er rekening mee, in een groep van ontwikkelingsgelijken, een groep van hoogbegaafden, we zien dat op de themaavonden. Op de themaavonden zijn de mensen die zeggen, dat is ongelooflijk en dat is echt buikgevoel. Ik voel me hier op mijn gemak en ik voel mij hier, ik kan hier gelijk vertellen hoe dat ik ben, ik hoef er niet zo hard op te letten en dit landt hier goed, die mensen kijken hier raar naar mij als ik dat doe. En dat is eigenlijk de tweede reden waarom dat je zoiets in groep moet doen, is onder ontwikkelingsgelijken gaan we echt elkaar vooruit helpen. We gaan één elkaar geruststellen dat ja, we zijn een beetje speciaal, we doen 2% op de 100 is een kleine groep. Als je 100 man hier in de ruimte steekt, heb je hier 3 hoogbegaafden zitten. De kans dat die elkaar ontmoeten in die 100 is heel klein. De kans dat die elkaar ontmoeten in een groepje van 12 specifiek in een traject georganiseerd door Hoogbloeier, door Gromicoach en door het Kiesbureau samen, alle 3 bedrijven die vooral gespecialiseerd zijn in hoogbegaafdheid. Oké, de kans dat je hier onder ontwikkelingsgelijken dat van die 12 hoogbegaafd gaan zijn, is gigantisch groot. We gaan er ook alles aan doen om te zorgen dat we hier mensen hebben die allemaal vanuit de gelijkaardige insteek en vanuit hun hoogbegaafdheid zitten. Zodanig dat we dit traject tot een super leerrijk traject voor iedereen kunnen maken.